gaan stemmen. Ik zal even nog een samenvatting geven. Stemt u de laatste punten? Er waren 15, hoor ik. 15 publiekspunten! Dus denk goed na. Ja, dat is even een organisatie. 15 publiekspunten voor. Of stemt u voor de tegenpartij? Rood. Onder andere die vrouw die in de gevangenis zat, die niet in de cel wilde. Weet u nog? Het is allemaal vanavond nog. Lang geleden lijkt het alweer. Die hele lelijke slang, die slang werd bespeerd. Kikkers likken opera heeft u gezien, hebben ze allemaal gedaan. Het echte rode gevaar met een blauw touwtje eraan. En bijvoorbeeld een lied over Jeroen en Jeroen, een hele musical over hun... Wat zeg ik? Gaat goed. Maakt dat nou uit? Over hun in ieder geval. Onvergetelijke namen. Nou, Pluk de Dag. Pluk de Dag heeft bijvoorbeeld gespeeld. Die scène met parkeren. Dat er toch 50 euro in die portemonnee staat. Wat een verrassing was dat. Hè? Oh. En die krokodil die blode. Dat is heel gedaan. Iets met een stripper of een accountant of een zwangere vrouw. Zoiets. En oeh, Achtjan, die. Ja, nou. Rood of wit? 1, 2, 3, 4. Rekkers, wat is het? Het zal ontspannen, denk ik. Ik denk toch dat we voor wit moeten. Net, hè? Net. Bekend gaan maken aan de spelers wie het dan gewonnen heeft, wil ik graag je zeggen dat je op onze website plukdedagrotterdam.nl, dus een nieuwe website, ja, super, heel mooi gemaakt, daar kun je alles terugvinden. De foto's die door Fred zijn gemaakt, de link naar de filmpjes kun je nog eens een keer helemaal terugkijken. Reserveren. Je kan reserveren, ook, waarvoor? Ja. Grapje. Ja, ik kom naar Limburg! Nou goed, kijk op die site, kun je van alles vinden, ook foto's van mij. En ik wil graag even een applausje voor het licht alvast. En een applaus voor Bram. Alvast, krijg je straks nog een keer, maar alvast voor de spelers. Oké. Hi. Hallo. Hoe vonden jullie dit? Ja, hartstikke leuk. Ja. Komt u vaker of is het dus de eerste keer? Eerste keer. Ja. Is het goed te bevallen? Ja, hartstikke goed. Ja. En komt u de volgende keer weer? Ja, wie weet. Ja, oké. U ook? Ja, helemaal fantastisch. Bent u ook voor de eerste keer geweest? Eerste keer. Hoe voel je het allemaal gaan? Ja, het was helemaal verrassend. Ik had het nog nooit meegemaakt. Ik vond het ontzettend leuk en ik denk ook zeker nog een keer gaan kijken.
Oké, nou, tot volgende keer maar dan maar weer, hè? Ja. Even wachten. Maar nou weer. Ja, ik moet een kaartje geven. Oh, ja, dank u. Even wachten. Die mevrouw krijgt ook een kaartje. Nou, wij delen hem wel. Ja, wij delen hem wel. Dank je wel. Alsjeblieft. Ik ga er echt wel een man. Hallo, hoe vond je dit? Ik vond het hartstikke leuk. Ja, hoeveel keer ben u hier al? Derde keer. En nog steeds goed bevallen? Ja, nog steeds goed. Ja. Oh ja, oké. Okay. Ja, het blijft lang, het blijft leuk, hè? Het is iedere keer wel wat anders, hè? Ja, inderdaad. Kom je de volgende keer weer? Ja, ik kom de volgende keer weer. Oké, okay, ik kan... Oké, okay, prettige reis naar huis. Dag. Ja, Waar is daar? Ja, achter je. Oh, achter me. Hallo. U bent van tegenpartijen, hè? Ja, klopt, ja. Ja. Okay, ja. We komen uit Den Haag. Het is speciaal om je te spelen. Oké. Okay. Oh, in het licht. Oh, we moeten in het licht. Oké, okay, is zat. Ja. Doe je dit al lang? Ja, ik vind het heel leuk om te doen, 5 jaar geleden. Wat domme. Het lijkt er beter op, ja. Ja, gaan we weer. Zo'n 5 jaar geleden voor het eerst een theatersportwedstrijd gezien. En ik dacht, ja, dat is een super concept, hartstikke leuk. En dat wil ik ook leren. Dus toen heb ik me opgegeven en ben bij de tegenpartij terechtgekomen. En we trainen 1 keer in de week op spelvormen. En daarnaast is het echt improviseren, dus je weet nooit wat je krijgt. En daar moet je dan maar mee aan de slag. Oh ja, dus improviseren, dat houdt in dat een situatie ontstaat die je niet van tevoren weet. Wat je niet gerepeteerd hebt en... Die dingen, jullie hebben ook repetities, hè? We hebben wel repetities en dan oefenen we wel op spelvormen en op samenspel. Dat je op elkaar ingespeeld raakt, zodat je een beetje weet wat je van de ander kan verwachten. Waar mensen goed in zijn, wat lekker loopt. En dan is het op de vloer, ja, je vraagt dan suggestie aan het publiek. En dan moet je maar afwachten wat je krijgt. Oh ja, bijvoorbeeld een locatie en een emotie. Ja, en dat relatie. Heb ik allemaal gehoord. Ja, relatie. Ja, klopt. Ja, dus dan verzinnen ze wat en dan roepen ze dat de zaal in en dan... Nou, het is heel fijn dat er een pianist bij is, want die geeft lekker de muziek aan en die zet ook een beetje sfeer neer. Ja. En verder doe je het met je team, dus je moet erg samenspelen, samenwerken. Ja, het is echt teamwork, hè, dit. Teamwork. En wat ook heel leuk is, is dat heel veel leerlingen vinden dit ook heel erg leuk. Dus het slaat ook heel erg aan bij een wat jonger publiek. Ook die vinden het heel leuk om naar het theater te gaan. Het is vaak een eerste kennismaking met theater. En dan is het toch wel heel leuk dat ze hier naartoe kunnen en dat ze dan een positieve ervaring hebben met theater. Ja, daarom. Er is niet veel jeugd die dat doet, hè? Nee, daarom. Dus dat is dit een hele makkelijke, lage drempel om hiermee te beginnen. Om te beginnen. Ja, precies. Ja. Ja. En dan liever leven verder te gaan. Misschien jezelf op te geven of zo. Ja, dat kan altijd. Bij de tegenpartij zoeken we nog leden. En ik weet niet of Pluk de Dag nog leden zoekt. Maar dan ga ik even vragen. Zoeken jullie nog leden? Ja, zoeken wij nog leden? Echt leden, ja. Moet je wel even op de website kijken. Wat is de website? Vertel. Dus pluktedagrotterdam.nl. En dan kun je daar alle informatie vinden om eventueel een keer mee te trainen. Hoe lang bestaan jullie al? Al heel lang al. Al echt al bijna 20 jaar volgens mij. Zit jij er ook al 20 jaar bij dan? Ik heb 15 jaar of zo. Dus heel verschillend. We hebben dus leden die net 2 jaar doen en dus leden die heel lang doen. Dus dat kan allemaal gewoon lekker samen. Dat is verschillend, hè? Ja, maar dat is juist leuk. Dat is juist leuk. Ja, dat is waar. Ja. Ja. Oké. Okay. Ik dank je wel. Graag gedaan. Oké. Okay. Gaan we even wat drinken? Ja. Ja, ga gauw even wat drinken. Even handtekeningen uitdelen. Oh, even handtekeningen uitdelen. Dank je wel. Goedenavond, kijkers. We zijn hier in het kapelletje in Rotterdam. En we hebben hier theatersport gehad.
geplukte dag en de tegenpartij. Zoals je ziet, het is allemaal weer leeg. Het is heel leuk geweest. En ik kan binnenkort op internet verwachten. Ik dank u wel.